Hallo allemaal en welkom bij Doe Het Zelf Ideeën. Vandaag ga ik jullie laten zien hoe je zelf makkelijk dit nageldesign kunt maken. Ik heb daarbij wolken op de vingers en een zonnetje op de duim erbij. Je hebt er helemaal niet veel voor nodig en ik ga je nu laten zien hoe je het precies moet doen. Je hebt hiervoor blauwe, gele en witte nagellak nodig. Ik begin met mijn nagels helemaal blauw te lakken. En als één laag niet precies goed dekt, dan laat ik het eventjes drogen en dan doe ik zo meteen een tweede laag nagellak eroverheen. Als dat zo helemaal droog is, dan pak ik bij de duimnagel gele nagellak erbij om een zonnetje te maken. Ik maak eerst gewoon een stip. En dan neem ik een tandenstoker. Ik doe wat van de gele nagellak op een papiertje en dan doop ik de tandenstoker erin. En daarmee ga ik dan de zonnestralen zo maken. De zon laat ik nu eventjes drogen en dan ga ik verder met wit op mijn andere nagels. Daarmee ga ik wolkjes maken en dat doe ik door gewoon zo stipjes te zetten. Als je dat wil, kun je natuurlijk ook een klein wolkje voor de zon maken. Dat gaat gewoon precies op dezelfde manier, maar zorg er dan wel voor dat de zon eerst goed gedroogd is. Dat ziet er dan uiteindelijk zo uit. Dit laat ik dan goed drogen en dan is mijn design alweer helemaal klaar. Als je dit design leuk vindt, laat me dat dan weten door de video een duim omhoog te geven. Je kunt natuurlijk ook een reactie achterlaten als je bijvoorbeeld zelf geprobeerd hebt dit na te maken. Laat me dan weten hoe dat gegaan is. En vergeet ook vooral niet je te abonneren op dit kanaal. Dan zie ik je in de volgende video weer. Tot dan en dag!